En bij recepten van topchefs praten we altijd nog na met de chef-kok. En vandaag hadden we het genoegen om met jou hier in de keuken te staan, Nick Kwarts. Jij bent de chef-kok van een mooi restaurant in Lelystad, het Dijkhuisje. Hoe is dat om daar vanuit te mogen werken? Ja, heel erg leuk en heel erg gaaf. Ik heb nu sinds 1,5 jaar mijn restaurant samen met mijn vriendin, mijn partner. Michelle van der Linden. Ja, klopt. Wat is haar rol in het restaurant? Zij heeft de leiding over de bediening, zij is de maître zeg maar, van de bediening. En zij vult mij aan en wij vullen elkaar aan, zeg maar zo. Ja. Hoe hebben jullie je restaurant en die locatie gevonden? De locatie hebben wij gevonden, mijn schoonouders. Die hadden vroeger die locatie, die waren daar eigenaar van. Wij hebben het overgenomen, 1,5 jaar geleden. En daar een heel ander concept ingezet en eigenlijk hebben we net verbouwd om onze droom nog verder te gaan verwezenlijken. Het restaurant heeft een ware metamorfose ondergaan. Ja. Wat is de stijl als je binnenkomt? Hoe ziet het eruit? Ja, het is, hoe ziet het eruit? Toch vrij modern, strak, maar toch wel met heel veel natuurtinten, grijstinten, taupe. Moet rust uitstralen. Ik hou van rust en fluwelen stoelen, wat we in het restaurant allemaal hebben. Ja, gewoon heel erg van deze tijd, gewoon modern en van deze tijd. Je had het al over jouw samenwerking, jouw partner Michelle. Ja. Wat voor visie hanteren jullie? Ja, wat voor visie wij hanteren? Wij proberen altijd iets vernieuwends te brengen. Iets te brengen wat nog niet gekend is in Flevoland. Misschien is de inhaalslag om dat te doen terwijl er niks is heel erg makkelijk, maar het tegendeel is waar. Het is best wel moeilijk om mensen kenbaar te maken met je keuken, met jouw manier van bedienen, met de manier van service, omdat men het gewoon niet gewend is in de provincie Flevoland. Nou. En jullie zijn daarin onderscheidend. Ja. Je hebt het vak mogen leren van leermeesters, grote leermeesters. Ja, klopt ook. Noem maar eens één van de vele, of misschien wel 2. Ik heb heel lang gewerkt voor meneer Kranenborg, voor restaurant Le Cirque. Daar heb ik een tijd van mogen werken. En eigenlijk ben ik daar weggegaan toen hij stopte met het project Le Cirque. En heeft hij mij gevraagd, of eigenlijk gezegd tegen mij, dat ik toch heel snel naar Zwolle moest, naar meneer Boer. En daar ging jij? En daar ging ik. En daar heb ik uiteindelijk voor meneer Boer ook nog 3,5 jaar gewerkt. 3,5 jaar daar gewerkt? Wat heb je 3 jaar gewerkt, sorry. 3 jaar? Ja. 3 mooie jaren waarin je veel geleerd hebt. Je hebt heel veel geleerd, lijkt me duidelijk. Maar super. Waarvan zeg je, dat neem ik nog iedere dag met me mee, die wijze les? Die wijze les, nou eigenlijk sommige chefs begin bij een goed product, koop kwaliteit in. Maar dat geldt voor meerdere chefs. Kijk niet alleen naar jezelf, maar ook in je wijde omgeving. Wat ik toen straks ook al zegt over sauzen. De gedachtegang erachter en kookprocessen leren begrijpen. Hoe dingen tot stand komen. Ja, dat is wel de wijze les. En natuurlijk de discipline die er heerst in die keukens. Want nu ben jij degene die aan de roer staat. Ja, en dat is toch altijd... Je bent daar aan dat mooie meer in Lelystad. Ja, klopt. En nu ben jij degene die met de scepter zwaait. Ja. Wat is jouw wijze les wat jij jouw brigade wil meegeven? Wat ik mijn brigade wil meegeven is kwaliteit. En nooit concessies doen. En dat zal ik ook nooit doen. Ik denk als je kwaliteit blijft leveren en gedeeltelijk vernieuwend bent, of iets anders doen dan een ander, dat je altijd misschien beter zult zijn dan een ander. En dat denk ik gewoon. Ik heb jou geïntroduceerd als een coming man. In de wereld van de gastronomie. Ja. Restaurants krijgen waardering onder andere toegekend in sterren. Ja. Je bent ambitieus, heel ambitieus. Je wil graag door naar die top. Ja. Nu is het zo, chefs, bij sommige chefs is het eigenlijk niet de vraag of ze een ster krijgen, maar wanneer. Ja. Wat zou jij de bekroning vinden van op jouw werk tot zover geleverd? Ja, dat is heel moeilijk uit te drukken. Kijk, kwaliteit, waar let men op? Hoe zien ze het? Is het Nederland, is het België, is het Frankrijk? Toch zijn de criteria, lijkt mij anders misschien. Hoe moet ik het zeggen? Hoe het gewerkt te leveren? Ja, als mijn restaurant elke avond vol zit, dan is het toch de beste waardering die je kunt krijgen. Dus wat er een blad of wat er iemand daar ook toe doet, of welk instituut mij beoordeelt,
of met een Michelinster of een notering in de top 100. Ja, dat is super mooi meegenomen en daar ben ik ook dan op dat moment ook heel erg trots op om dat te hebben bereikt en dat de critici mij hebben beoordeeld en getoetst, zeg maar. En daar dus punten of sterren aan toekennen. Ja, dat zou ik zeker een hele eer vinden, maar ik heb liever een vol restaurant. Een vol restaurant met gasten die tevreden zijn. Wanneer is een avond voor jou echt perfect verlopen? Perfect verlopen, als iedereen gewoon helemaal happy de deur uitgaat. En echt gewoon helemaal happy en het liefst sommige mensen die gewoon achter mij in een break and breakfast blijven overnachten om de volgende dag weer te komen eten. Ja, dat vind ik gewoon gaaf om te zien. En wat zeg jij dan s'avonds tegen Michelle en het complete team? Ja, dat ze gewoon weer een topprestatie hebben geleverd. Ja, en natuurlijk is de ene keer gaat het soepeler dan de andere keer. Maar dat is altijd. Koken blijft altijd toch een proces. En dat moet je zien af te ronden. Ja. Soms is de toekomst heel ver weg en soms is die ook heel dichtbij. Ja. Tipje van de sluier, ja, je hebt net een complete verbouwing gehad, maar de toekomst, wat ben je nog van plan? Ja, nog verder te gaan groeien, zowel in mijn brigade, in de keuken, als in technieken, in gangen. Ja, ik ben toch altijd zoekende naar wat ik wil. Je bent een kopie van je meesters, zeggen ze dan. Ja, natuurlijk, je hebt er jarenlang voor gewerkt. Alleen nu ben je op zoek naar je eigen stijl en naar je eigen visie of hoe gerechten tot stand gaan komen. Met hun als bagage ga je kijken en ja, er moet nog zoveel gebeuren. Ik wil nog zoveel dingen laten doen en zoveel dingen veranderen. Ja, het is niet oneindig. De toekomst is zo lang en we spreiden het uit. En, ja. Maar er is tijd genoeg. Er is tijd genoeg en ja, de absolute top, ja, graag. Maar ja, of je de kans krijgt, de gasten moeten tevreden zijn. Wij blijven jou op de voet volgen en nogmaals, we willen je ontzettend bedanken voor dat je hier vandaag bij ons wilde zijn en voor de toekomst. Alle succes! Dankjewel.